Die Jan Paternotte, hè, van D66. Ja, dat is een clowntje. Ja, dat is hij. Ik doe hem ook al een hele tijd. Pipo Paternotte. Ja, dat is, ja, zo heet hij gewoon. Pipo Paternotte. En wat is een... Kijk, er hebben zich heel veel mensen vertild aan die sabotage, weet je wel. Met die aardgas, met die pijplijn door die Oostzee, die werd opgeblazen. Heel veel mensen hebben zich daaraan vertild. Want die gaven onmiddellijk Rusland de schuld. En dat was het dan. En nou blijkt gewoon dat het gewoon Oekraïne is. Ja. Er lopen een aantal mensen, ja, experts, analytici, politici, die lopen heel ongemakkelijk nu door het leven, want die hebben het gewoon helemaal fout gehad. Waaronder en vooral onze Pipo Paternotte, want Pipo, die ging, ja, die wist het gelijk helemaal zeker. Ja, het was Rusland. Dus iedereen dacht bij zichzelf, nou ja, die zal zo excuus maken en zeggen van, nou ja, daar klopt er dus helemaal niks van. Maar nee hoor, wat dat betreft is het stil. Maar hij ging wel even een interviewtje geven en toen kreeg hij de vraag van, ja, moeten we nou wel dan Oekraïne blijven steunen, ja of nee? En let nu goed op, hè vrienden, want hier doet hij zijn bijnaam Pipo alle eer aan. Want hier komt zijn antwoord. Het moet niet om je mening over de oorlog gaan, maar om de feiten. Ha! Ja! Pipo is rijp voor theater. Ja! Hoe kan je hem verzinnen? Ja, hij schudt ze zo uit het mouwtje. Pipo Paternotte, ja. Oh. Nou, vrienden. Hé, hebben we ons weer even vermaakt?